Je bent 22 jaar en je komt uit Koekshaven en je studeert Fries. Maar je bent een Duitser. Hoe komt het zo? Nee, ja, du hast gesagt, ik ben Duitser, dat is niet zo. Nee. Je bent Fries? Fries, ja. Nee, je bent een Duitser. Je komt uit Koekshaven. Ja, maar dat maakt je niet uit. Koekshaven is eigenlijk een worst en dat is een Friese deel. Ja. Dat jonkje daarachter, dat ben ik. In 2008 als lietsboekenmannetje in het publiek bij Factor Vreed, een programma van Omroep Friesland. Zo het tafel wezen dat juist bij die uitsturing het ging over de Friese identiteit. Het had mij in alle gevallen zo aan het denken zetten dat ik nou, 8 jaar later, op zoek zie naar die Friese identiteit. Allereerst, als die bestaat. Wij zijn een Fries, maar wij zijn ook Nederlander, wij zijn een Europeaan, wij zijn een Vroadburger. En wij spelen onze rollen. Frisians are quite proud. They've got their national symbol bandied about everywhere. And I mean everywhere. Ik zei, het is maar het Fries bevrijdingsfront. Er looit een bom, die gaat over een oer aan. En het is geen grap. Butter, brie and green cheese. Yeah, if you can't say it right, then we know you're not Fries. Je zou bijna zeggen, zolang er mensen zijn die van zichzelf vinden dat ze de Friese identiteit hebben, bestaat de Fries. Mijn ziektocht begin ik bij Pascal Anton uit Factor Vreed. Ik ben nieuwsgierig of hij 8 jaar later hem nog heel tijd een Fries vindt. Misschien werd hij is. Maar dat er in het oors. Dagenlang beziek je contact te krijgen op het moment dat ik een teleurstellend mailtje krijg. Pascal Anton wil net meer in de media komen. Ik zal zelfs op ziek matten. Friesland in. Op ziek naar uw zwartels. Op ziek naar de Fries. Friesland van de Mok. Maar Jacob Stelwaar. In Dokkum bij vanmorgen 600 kuierders van start gaan voor het laatste stuk van de Olverstede kuiertocht. Om 11:00 begon de laatste etappe van 30 kilometer die de kuierders naar het finishplak in Ljouwert brengt. Van 10 uur rond de deelnemers in 5 dagen langs de Frieske Olverstede. De man met die trompet is Rob Dujardin. Hij omschreeuwt hem zelfs als de Alpenfries. Dat komt doordat er in Zwitserland ben is. Dujardin kuiert voor de 8e keer de Olversteretocht en ik wil mij. Hoe zorg jou als Fries om uitkomst als benne Zwitser? Ja. Naar us Friesland. Hoe zorg jou daarna? Nou, als een prachtige provincie. Maar ja, prachtige mensen, landskippen, maar een soort rijst. En ik wil, ja, die Friesen die hebben eens, als ik zou generaliseren wil, die hebben dus 2 kanten. Een kant van, ja, ik ben Grutskop Friesland. Het is het mooiste land van de Ierde, is maar. Zoals je in het volkslied wel ja, voorkomt. Maar ik wil van, ja, eens ben ik een beetje, ja, beskierde of ik skam je mee zelfs een beetje dat ik Fries ben. Dat bestaat ik. Een Alpenfries. Ik mat maar eens zien hoe de echte Fries in de reis zou denken. Let ik de meest deskundige Fries maar eens opziekje. Op naar Grains. Hallo. Goeie. Jo bent Timo Jepkema, denk ik. Ja, dat klopt helemaal. Je zit nog wat te sneupen naar wat Friese identiteit is. Ja, dat klopt, ja. Ik ben op ziek naar de Friese identiteit. Bestaat die dan?
Ja, dat is mijn vraag ook een beetje. En die kan ik denk ik beter aan jou stellen. Oké. Kijk, je me eerst vertellen wat jouw functie hier in Grens correct is? Ja, ik ben hoogleraar Frieske taal en cultuur. Hier aan de Universiteit van Grens. En dat ben ik zo'n 2008. Wij hebben zo'n, hier een peerprogramma's Frieske taal en cultuur. Daar draaien wij, maar Sint-Wurg ben we vooral internationaal aan de gang. Kun je mij vertellen wat dat nou correct inhoudt, die Frieske identiteit? Ja, dat is een hele drege vraag. Ik denk dat identiteit is net een ding dat altijd bestaan had en altijd bestaan zal. Het is een ding dat in de geschiedenis op een bepaald stuit te staan komt. En dat komt te staan tussen mensen. En misschien wel de meest groenlezende ervaring van de identiteit is als dat zeg ik dan ik vaak zie meestal als die in de trein zit en dan juist een paar banken achter die klanken en dan denkt hé, dat kon wel Fries kwerzen. En dan viel het toch wat herkenning. Een soort van verboen. Ja, het hoort dan niet eens verbinding, want als ze dan juist dan kun je denken, gatskes, wat een vreemd kereltje. Maar die klanken, zo die taal, dat bindt op een bepaalde manier. Ja, en die binding, die dan is dan, de coupé van een trein, dat elke die in Oost praat Nederlands en dan die twee Friesen, ja, die gaan wat een baan. En die is baseren op Frieske identiteit. Fries praten in de coupé van een trein. Ik begreep het nog net helemaal. Maar taal had dus een grote invloed op die identiteit. Thuis, in Lekkem, werd ik hikke en time bin, praten wij altijd Nederlands. Hoe komt dat eens? Papa? Ja? Waarom hebben jullie ons in het Nederlands opgevoed en niet in het Fries? Omdat onze eerste taal, zowel van jouw moeder, mijn vrouw, als van mij, Nederlands is. En wij hebben ons het Fries aangeleerd. En het blijft dan je tweede taal. Dus je drukt je toch het beste uit in je eerste taal. En zodoende hebben wij dat denk ik ook aan jullie zo overgebracht. Vind jij als vader van mij dat ik een Fries ben? Ja, ik vind dat wij jullie de waarde van Friesland, de waarde misschien van Friesland, wel hebben bijgebracht. En dat ook heel positief hebben uitgedragen naar jullie. Dat je blij mag zijn en trots mag zijn dat je in Friesland woont. Voel jij een Fries? Ja, ik voel mij een oprechte Fries. Ja? En waarom? Ik ben geboren in de provincie Friesland en getogen in Leeuwarden, maar ik voel me een echt Fries verbonden met de cultuur en de natuur en de provincie. Ja. Hello! Let's get right down to business. For those of you who don't know Friesland or you've never been, we are here, to be precise, in Leeuwarden. And you may have heard of the Elfstedentocht, the Vieljoppe, Kaatsen. And if that doesn't do it for you, Famke Janssen, MC Escher... De man die tussen grappige filmpjes over Friesland insprutsen had, is Greg Shapiro. Deze Amerikaanse Nederlander had ook een show over Friesen maken. Yeah, that's what I've learned. It's a term. This is a term I've learned in studying the province Deep Fries. Hallo. Hey jongeman. Greg Shapiro. Come further, Timo. Hey. Hallo. Ja, hi. Hoe gaat het? Ja, goed. Ja, goed? Ja. Ik kan Nederlands praten, toch? Ja, tuurlijk. Kijk, Oké. goeie zaak. Het Fries dat is nog een beetje lastig. Ja, voor mij nog steeds. You know, Frisian people are just a bit different. Frisian people, very friendly, you know. Frisian names, very friendly names, like Harm, very friendly name. Is this some kind of joke? No, this is my wife, Yoka. And then, of course, I was at a business meeting with a guy named Fucko.
Ziet u het ook als een spiegel voorhouden ons met die show? Ja, eigenlijk. Ik kom uit Amerika en dan zeg ik, oké, hier, zo ervaar ik jullie cultuur, identiteit en zo. Het is helemaal subjectief, maar het is soms wel een spiegel. Dan denk ik, oh, zo, kijken mensen aan ons. Leuk of niet leuk, Nee. maar toch een spiegel. En wat zijn dan de belangrijkste kenmerken van ons? Friese? Onafhankelijkheid en grutsk. Niet zo bang om iets leuk te vinden of laten merken dat je iets leuk vindt. Dus not so reserved. The pompeblad is the Frisian word for the leaves of the yellow water lily and the white water lily, hence the red color. Makes perfect sense. The 7 pompelbladen are thus 7 red lily leaves on the Frisian flag. The 7 pompelbladen are very important for the Frisians. Why? Because the flag recalls the good old days of the 7 Zeelanden. West-Friesland, Westergo, Oostergo, Hunsingo, Vijflingo, Emsingo en Jeverland. In de middeleeuwen hier door de Frieske vrijheid, dus Friesk en vrij. Dus van boer hier vreemd. En met die vrijheid werd bedoeld dat wij net een koning of een grevenboppus hier, maar zelfbestuur hier. Dat is een middeleeuwse taststorm, maar dat Friesk en vrij, dat is tot de tijd heen bestaan blijft als een begrippenpeer. Dus Friesk en vrij, van boer hier vreemd. Wat dat in de Tjintwurige tijd inhoudt, ik denk dat Friesen toch wat boersemer worden binnen als us vachtvaren in de middeleeuwen. En ik zou net graag ruilie willen met die middeleeuwse Friesen, want die sloegen een oor hield hij maar de hassen zien. Die leven in ruzie met een oor en fetus. Dus ik zou dat wel relatief jerry willen. In de Grote Tjerkeljout is vanmiddag officieel betocht dat Friesland 500 jaar geleden door hertog van Saxen onder centraal Nederlands bestuur steld werd. Friese organisaties boycotten de betinking omdat zij het geen reden te feest en betinken vinden. Het is de zwarte bladzijde uit de geschiedenis. En dan vlag ik maar zwarte vlaggen, dan weet eigenlijk, denk ik wel, hoe laat dat het is. Ja, dat wie wat. De opscore over de Friesland 500 in 1998. De wie meen ik zelfs een bommelding. Misschien dat ik die bommelder maar eens treffen mat. We praten al bij de steen in Wijns, op het plak dat de Hollanders terug de Friezen de zee injagen waren. Goeie. Goeie. Hoi, jouw Matten van der Walwijs, hè? Ja, het klopt het heel nog. Hartstikke mooi. Zeg, en dit is hem nou, Stien. Ja, het betinkingsplak, hè? Ja, zeker. Hier in Wijns. Nou. Lever Dea Slaaf staat erop, hè? Ja, dat staat er. Kun je er wat bij vaststellen? Nou, dan geef je wel heel veel. Je leven offeren voor de Frieske vrijheid. Misschien ben ik daar wel wat te zuurtjachtig voor. Ja, dat docht hartstikke net in meer in Tjimburg, denk ik. Ja. Tretje 44, het is een mooi skoflien. Het is een mooi skoflien, maar het is een wichtig hiertal voor de Frieske vrijheid. Hier we doen de Hollanders net in de zee veromdreunen, dan hier weer ik net stingen Fries te praten tegen. En Van der Wal? Ja. Wat betekent dit plak voor jou? Dit is een betinking, hè? Een monument. Een monument voor de Frieske vrijheid? Ja. De Frieske vrijheid die Jo ek wat brocht had. Allereerst, Jo stien op de barricade voor de Frieske vrijheid. Dat heb ik Bols dingen, ja. Ja. Kun je er wat meer over vertellen? Nou, dat wie in 1998. Dichter Cornelis van der Wal uit Greens is aangehouden op vertinking van de bommelding in de Grote Tjerke in Ljouwert. Op het congres in het kader van Friesland 500 in de Tjerke op 3 juni kwam een telefonische bommelding binnen. De beller zei dat er van het Fries Nationaal Bevrijdingsfront weer en dat er een bom aangaan zou. Ik zei, het is maar het Fries Bevrijdingsfront. Er looit een bom, die gaat over een oer aan.
En het is geen grap. En toen heb ik de telefoon opgeleid. Van der Wal eerst in de Ljouwte kranten de bommelding op, maar ontkende letter ek weer. De dichter is intussen terug de politie jet. Justitie denkt nog na over vervolging. Mijn doel weer om het zeildoel te jaren tot dat ze het daar maar ophouden voor het feest. Ja, we zijn nu een heel skoft letter, Ja. 2015. Ja. Als je nou verromsjoggen naar die tijd, zou jou het dan weer uitreagen? Aan de ene kant wel, ik denk het vol, maar ja, zeg, je hebt nog volle strengere straffen na 9/11. Ja, misschien ben ik ook wat een zuurtje. Maar ik wil liever net zien hier of langer in de feestjes zitten. Ja. Maar ik probeer uit jou weten dat jou er geen spijt van hebben. Ik heb er geen spijt van, nee. Hallo. Hoi. Waar komt u vandaan? Limburg. Venlo. Ja. Kijk, wat brengt u helemaal hier? Nou, we zijn met reisgezelschap onderweg. Een touringcar. Ja. In 1998 hebben ze hier een feest gevierd in Friesland. Een feest waar we niet zo blij mee waren. Wie was dat Nou, niet ja, dat was de heer Loek Hermans, ook een Limburger toevallig. Ja. Die was hier toen commissaris van de Koningin. Ja. En die heeft toen een feest bedacht, 500 jaar geleden. Inlijving bij de rest van Nederland. Ja. En dat vonden wij niet goed. Nee. En toen heb je nog een bommelding gedaan. Ja. Echt waar? Ja. En zonder bom. Zonder bom. Had ik ja, ook niet alleen gedaan. maar een melding. Had ik ook niet gedaan. Dat had ik zo wat. Ben jij Fries? Ik ben een Fries. Ja. Ja, dat kan je wel. Trots op... Dat is een goede vraag. Zeg nou maar ja. Ik ben wel trots op dat ik een Fries ben inderdaad. Ja. Maar ik ben ook op zoek naar mijn identiteit. Ja. Ben ik een Nederlander of ben ik een Fries? Voelt u een Limburger of Nederlander? Ja, wij zijn trots op Limburg. Ja? Jawel. Oh, jawel. Ja. Ik zou dan als Limburger bij een Limburger. Dus u bent meer Limburger dan Nederlander? Ja. Zullen we mij zongen, jongens? Ja, zeker. Ik heb mij Ja, Ik kom uit Friesland. Ik kom uit Friesland. Friesland, die mooie Friesland. Het liek het krekt als hier de zon altijd schijnt. De zin is kind. Friesland, die mooie Friesland. Het liek het krekt als hier de zon altijd schijnt. Ik had van een beetje uitdaging en ik jet van Fries worden. Nee, dat wordt hem net. Dat wordt hem net? Dat is net mogelijk. Waarom dus hè? Ja. Ben je net een Fries worden? Ja, Want jou praat het hartstikke goed. Ik ben net eens wolven. Van mij wel, want ik viel met Fries. Ik ga zijn soort met Fries en met Friesland dienen. Ik viel met Fries, maar ik ga een enquête houden onder 300 mensen. Doe bij de uitgifte van mijn CD. En doe voor 2/3 van de zeel dat Rob du Chardin een oprechte Fries is. Dus nou, 2/3, dat vind ik al. Dat is genoeg, no? Ja. Limburgers, een Nederlandse Amerikaan en een benne Zwitser die een Fries worden is. Al die identiteiten bij elkaar. Ik rijd je pater haast van Bjuster. Ik maak eerst maar eens even uitziekje wat identiteit is. Dus, maar weer op naar Grains. Goeiedag. Dag. U moet Bara van Huizen zijn. Ja, goedemiddag. Kijk, meneer van Huizen, Timo Jepkema is de naam. Welkom. Ja, ik ben op zoek naar de Friese identiteit. Oei. Ja. Ben ik dan hier op de juiste plaats? Nou, als je de Friese identiteit zoekt niet, maar als je iemand wilt spreken die wel eens wat heeft geschreven en denkt over wat identiteit is, ja, dan wel. Je hebt persoonlijke identiteit, die heeft ieder van ons. En je hebt gedeelde of collectieve identiteit. En die collectieve identiteit, dat is iets wat we met z'n allen, wat mensen met elkaar maken, zodat ze ook op elkaar afgestemd kunnen handelen. Daar bedoel ik mee dat dankzij de afspraken die je met elkaar maakt, de manier waarop je dingen doet, bijvoorbeeld de taal die je spreekt, de gebruiken die je hebt, dat je
tot een geheel hoort, tot een gemeenschap. En dat je dus ook gewoon weet wat je aan elkaar hebt. En dat je dus makkelijker daardoor samen kunt opereren. En je merkt het ook als mensen van verschillende culturen, met verschillende identiteiten elkaar tegenkomen. Dan hebben ze een bepaalde tijd nodig om erachter te komen wat bijvoorbeeld gedrag of bepaalde uitdrukkingen voor elkaar betekenen. De groep mensen waar ik van weet dat ik er wat on ha, dat ben mijn maten uit Lekkem. Hey! Hoi! Man! Hey jongen! Nou, proost jongens. Ja, proost. Voel jij een Fries? Nou ja, een beetje. Je spreekt geen Fries. Nee, klopt. Hoe komt dat? Nou, mijn vader die is in Friesland geboren, maar mijn moeder die komt uit Holland. Ik voel me Fries, ja. Ja? Waarom dan? Ik ben Fries opgevoed, maar daarnaast denk ik dat identiteit net alleen nog om het Fries is. Identiteit is waar je jezelf thuis voelen. Dat is voornamelijk identiteit in mijn eigen. En dan had het dus eens net zo vol te krijgen mij als de Fries praat of net? Nee, denk ik niet. Oké. Dan kan je gerust Fries voelen zonder Fries te wezen. Wat is dat dan? Dat een echte Fries wezen? Ja, dat is net omschreven, hè? Nee? Nee, maar ik denk dat het een soort maar de taal te maken heeft. Dat is toch het enige wat Friesen verbindt, volgens mij. Ik ben ook wel Frieszinnig zelfs. Maar net zo in de nationalistische zin, van Fries ben beter als horen, dat vind ik helemaal net. Maar ja, van wat je juist net overheerskillen terug horen, en dat geldt ook voor de taal. Zo. Op de laatste sneur in september, bij de betinking hier in Wijs, bij de Stien, wordt ik altijd in het Fries volkslied even spelen. En dan klinkt en davert het hier weer 4 in het roem. Ja. Zongen jou dan het volkslied uit volop was mij? Nee, ik zong het net mooi, want nee, ik reed het net uit de straat. Waar had dat met te krijgen? Het had mooi dingen te krijgen dat ik heel net van volkslieden hoor. En van massaal gezong, daar hoor ik het van. En waar zit hem die dubbelhit dan een beetje in? Dat je net nationalistisch bent, maar wel maar de Friese zaak op de barricade staan. Ze moet er net onnieuws komen. Hè? Dat is wel een zaak die ik dan heeg heb. Ja. Een volkslied jouwt vorm op een hele emotionele manier, want het is vanzelfs verbonden met muziek. En vaak ben dat deuntjes die in het moer taasten. En het jouwt vorm aan die community van Friesen. Dus dat binnen van die kernsymbolen van nationaliteit. En dat is toch ik wel bijzonder aan Friesland, dat in Nederland kiest Friesland als een soort van, wij nemen dat subnationale steed. Dus het is net een steed, hè. Friesland is net onafhankelijk, maar er is wel een vorm van nationalisme. Als er een plak bestaat, werd de meesten wat ze kennen over wat het is om een Fries te wezen, dan zou dat toch wel wezen moeten bij de enigste omroep die het in uw tweede riekstaal iets stuurt. Ik voel me meer gewoon een Nederlander. Ik had net echt een speciale bal met een provincie of iets dergelijks. Ik voel me zeker een Fries. Waarom? Ja, omdat ik de taal spreek, omdat ik hier leef, omdat ik wil gerust ben dat ik hier ben en dat ik erover vertel. Ja, ik skam je. Ik stond dat ik weer als puber skamde een beetje ervoor. En dat heb ik helemaal niet meer. Is dat een oprechte Fries? Ja, wat is oprecht, hè? Nee, ik denk het net. Nee, want ik draag het net altijd uit. Ben ik heel vaak, dat ik het probeer wel dat mensen het net om me jaren dat ik echt uit Friesland kom. Schaamte haar voor die Friese identiteit. Is dat in opkomst verlogen je? Ik weet het net. Zou ik me schaam je voor mijn Friese identiteit? Zou het net te krijgen hebben, maar hoe je het zelfs belibje? Ik had dus een artikel geschreven dat je het van kangaroo naar skiwiet. En dat gaat over hoe de Friese gemeenschap meer op taal en op kennis van de eigen geschiedenis baseren weer. En hoe het nou meer in steed van kennisbeleving worden is. En in steed van geschiedenis meer
ja, de omjouwing die het beleeft. Hè, dus Hoe komt dat, die ontwikkeling? dat is gewoon een gevolg van ontwikkelingen in de grote wereld, van globalisering. Praat je over het kauweren, dan gaat het over het kauweren. En dan maakt het verschillend uit of je nou uit Japan komt, uit Afrika of uit Friesland waait. Nou? Morgen. Dat soort ontschuttings jouwen ik een soort onrust in de wereld. Nou? En ja, ik strijden. Ja. In alle gevallen via je bij het kuierien op en top Fries. Ja, dat is wel zo. Ja, ik zonder kauweren, ik als ik in Amsterdam ben en ik wil dat noffelijk warme gevoel weer krijgen, dan voel ik me wel Fries. Er is een verschuiving van taal naar het landschap. Mensen die geen Fries praten, die kennen haar toch Fries vieren omdat ze horen van het Friese landschap. Wat dat dan ik maar wezen mag. En de tweede is dat wij ons volle meer bewust zijn door het proces van globalisering. Van dat wij meer als één identiteit hebben, allegaar. Wij zijn Fries, maar wij ben ik Nederlander, wij zijn Europeaan, wij zijn een Vroadburger. En wij spelen onze rollen. Binnen kei wiet met zwarte vlekken of binnen ze zwart met witte vlekken? Het is maar correct hoe je ernaar joggen. Je mag het misschien net zo zwart-wit bezien. Bestiet de Fries? Ja, dat is de vraag der vragen. Hè? Bestiet de Fries? Ja, van zijn eigen gevoel bestiet de Fries, ja. Maar de Fries had vaak net in de rekken dat hij, misschien te min in de rekken, dat hij behalve Fries, ik, al hier een rollen speelt. Dus als je te Harkema komt, dan is in het eerste plak een Harkiet en in de tweede plak een Fries en in de derde plak een Nederlander. Dus daar haast gewoon meer als een identiteit. Daar speelt ze meer als een rol. En tussen al die rollen zit ik de Fries en bestiet de Fries wel degelijk, ja. Nee, hij bestaat niet als je ervan uitgaat dat de Fries iets is wat aangeboren is. Een soort kern die je bij alle Friezen alsof het hun DNA is zou kunnen vinden. Zoals de Nederlander ook niet bestaat. Zo bestaat de Fries ook niet. Maar ja, hij bestaat wel als je de Fries ziet als iemand die meedoet aan een gemeenschappelijke constructie. Dus meedoet aan een taal, meedoet aan bepaalde gebruiken, meedoet aan het gesprek over bepaalde overtuigingen. Je zou bijna zeggen, zolang er mensen zijn die van zichzelf vinden dat ze de Friese identiteit hebben, bestaat de Fries. Bestaat de Fries? Ja. Hij bestaat. Ja. It's in all of us. Daar zou ik graag in op met je willen drinken. Heel goed. Ja? Kijk. Vogeltje. Together. Ja. Oh, hello. Ja. Oké, wacht even. Ja. Nou. Zo, wacht even. Oké. En wat zeggen we dan? Tjoch. Tjoch. Ah. And my cough is much better. Ah. Ben jij een Fries? Ik ben een Fries, ja. Ja, dat kun je wel. Trots op... Ik ben wel trots op dat ik een Fries ben, inderdaad.